De politie vraagt op verzoek van de procureur des Konings van Antwerpen om volgend opsporingsbericht te verspreiden. De politie en het parket van Antwerpen zouden graag deze twee vrouwen willen spreken die op 12 juli 2011 een oudere dame hebben opgelicht. Het slachtoffer had die middag geld afgehaald in de zelfbank aan de Bredabaan in Merksem. Op weg naar huis werd ze aangesproken door een vrouw die haar in het Frans de weg vroeg naar het ziekenhuis. Wellicht een smoes om het slachtoffer af te leiden tijdens het stelen van haar portefeuille. Uit het onderzoek blijkt dat de benadeelde dame kort daarvoor door een onbekende vrouw in de gaten werd gehouden in de zelfbank. Vermoedelijk heeft die de pincode bemachtigd door over de schouder mee te kijken bij het intikken van de persoonlijke cijfercode, het zogenaamd shoulder surfen, een fenomeen dat steeds vaker voorkomt in zelfbanks en winkels. Met een gestolen bankkaart werd kort daarna geld afgehaald en aankopen gedaan op verschillende plaatsen in Merksem en in Ekeren. Politie en parket zouden deze twee vrouwen graag om uitleg vragen. Meent u de betrokken vrouwen te herkennen of weet u waar ze verblijven, neem dan contact op met de politie. Tips zijn welkom via het gratis nummer 0800 30 30 0. Gratis.